hier aan de keukentafel bij Willem van Schijndel, Clemens van Bracht, de deurzakkers. En wat mij nou zo benieuwd is, hoe zijn jullie überhaupt ooit in de muziek vergezeld geraakt, Willem? Clemens zat er al in. Ik ga even terug naar af. Ik ben uiteindelijk in de platenzaak geboren, maar goed, dat heeft er misschien mee te maken. Maar ik was geen leerling. Ik was niet geschikt voor MTS en voor studeren. Ik werd van school af letterlijk getrapt en ik moest gaan werken. En voordat ik thuis kwam, wilde ik het geregeld hebben. En toen ben ik op een of andere manier, wist ik dat ze bij een grammofoonplatenzaak in het bos personeel zochten. En toen ben ik eigenlijk bij Clemens gaan solliciteren, nog bij hem thuis nog. Hij woonde nog thuis in Waalwijk. Hoe oud was je toen? Toen was ik 18. En toen ben ik gaan solliciteren, dat was in 1972. En een gesprek gehad met Clemens. En toen moesten we nog even een gesprekje hebben met de baas van die platenzaak vroeger, Frans de Kok. De oude dirigent van Boudewijn de Groot. En het was zo druk, ik moest op zaterdagmorgen komen, want meneer de Kok die zou dan om 11 uur komen. Het was zo druk in de Pensmarkt en de Bos in die winkel dat ik gelijk kon beginnen. Zo is het eigenlijk begonnen. Dus uiteindelijk komt Willem bij jou in de winkel solliciteren. Ja. Ik was bedrijfsleider in die winkel. We hadden een prachtige zaak, midden in het centrum van Den Bosch, de Pensmarkt. En ik werkte een half jaar bij hem, denk ik. Ik was bedrijfsleider in die winkel. En we hadden een topzaak. Alle kroegen hadden we inmiddels als klant. Een drukke winkel, daar werden tenminste nog platen verkocht in die tijd. En werd hij aangenomen? En Willem werd aangenomen. Dit is de grootste, nee, niet de grootste fout van mijn leven. Soms maak je fouten in je leven. Nee, hij was geweldig. Willem vertelt het. Hij werd aangenomen, we hadden iemand nodig. En Willem had het gevoel met muziek. Dat merkte ik al aan het gesprek. Want hij was dus bij me thuis geweest. We hebben zitten praten over het een en het ander. Wat het precies geweest weet ik natuurlijk niet. Maar dat zijn de standaard dingen geweest. En Willem had gewoon gevoel voor muziek. Dus die werd aangenomen. Zaterdag nog eventjes met Frans de Kok praten. Maar meteen beginnen, want we hadden het veel te druk. Goedenavond. Hallo. Laat die handen zien. We gaan even meezingen. Gezellig. De actualiteiten van vandaag. Buiten is het koud en guur. Binnen heerst een tropisch klimaat. Daar is het feest. Daar is het feest. Daar is het feest. Right. Het is hier binnen beter dan buiten. We dansen door totdat ze gaan sluiten. Er gaat toch niks boven een feestje. Kom op, dan gaat hij nog een keer. Get on it. Het is hier binnen beter dan buiten. We dansen door totdat ze gaan sluiten. Voor ons geen huisje, want een beestje. Dat zien we morgen dan wel weer. Dat zien we morgen dan wel weer. Oh, oh, oh. Ai, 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 ai. Oh, oh, oh. Ai, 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 ai. Telefoon! Ja. Telefoon! Hey. Hallo, met Café de Meerleer. Ik versta je afspreek. Met wie zegt u? Ik versta u niet. Ik versta je afspreek, de Ogenblikje. Meneer Jansen, telefoon voor u. Doe ze thuis de hartelijke groeten. Want we zijn nog lang niet uit het feest. En we gaan niet weg voordat we moeten. Ze zullen weten dat we zijn geweest. Oh yeah. Doe ze thuis de hartelijke groeten. Het is toch altijd weer hetzelfde lied. Want we willen nog van alles. Maar naar huis gaan, nee dat niet.
tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Oké, dankjewel! Dan ontstaat uiteindelijk uit die samenwerking in een muziekwinkel, plaatjes verkopen. Ja. Dan ontstaat er, of ontstaan, de deurzakkers. Ja, dat is natuurlijk, dat is een toeval. Dat hebben wij nooit bedacht samen. Dat wij wel eens even zouden beginnen met zoiets als de deurzakkers. Maar het is wel bedacht. Het ontstond naar aanleiding van een idee van Willem. Die kwam na een carnaval. En dan praat ik over 1974, februari. Carnaval was voorbij. En woensdags na carnaval moesten we weer gaan werken. Want in Den Bosch gingen de winkels gewoon op slot. Dus maandags en dinsdags. Want dan was het carnaval, alles gesloten. En woensdagmorgen om 10 uur, nog een uurtje later, ging de winkel weer open en begonnen we weer. En Willem stapt binnen. Ik rook nog enigszins wat bier toen hij de winkeldeur binnenkwam. Maar Willem zei, ik heb een idee, we gaan een plaatje maken. Ik heb iets moois gezien, een fantastisch idee. En wat had jij gezien dan, Willem? Nou, ik was discjockey al heel lang. Ik ben met mijn 14e begonnen als discjockey. Ik had op mijn eerste drive-in show in 1970. En ik was discjockey in Liemde. En daar zag ik op een gegeven moment... Toen kreeg ik een LP aangeboden van een carnavalsvereniging uit Bokstel. En die kocht ik voor 11,11 gulden als een soort steun voor het goede doel. En die ging ik afdraaien. En op een gegeven moment zat daar een melodietje op, Prager muzikanten. En ik ging dat muziekje afdraaien. En ik denk, verrek, dat is leuk. En ik ging het gewoon tussen de discogeweld van de Barry Whites en al die hits uit die tijd, ging ik het dus gewoon proberen. En toen zag ik een sliert dansmariekes langskomen. En die gingen op dat instrumentale dingetje. Ta-ra-ta-ta-ta, ta-ra-ta-ta-ta. Ja, goed, zo ongeveer. Dus die gingen door de knietjes. En dat gaf mij meteen het signaal. Daar moet ik iets mee gaan doen. En dat was het idee, het allereerste idee. Ik ben er natuurlijk nu 40 jaar verder nog steeds mee bezig. Maar goed, dat wist ik toen ook niet. Dus dat was het idee. Ik zeg, daar moeten we iets mee doen. En dat zijn we toen gaan doen. En de eerste gesprek was dat ik tegen Clemens zei... Nou, dit is het idee. Ik heb een idee. En daar moeten we op gaan nemen. We willen een plaat gaan maken. Ik wilde een plaat maken, moet ik er wel bij zeggen. En dat is toch wel heel belangrijk geweest. De 2 Pinten waren wel mijn groot voorbeeld in die tijd. Ik vond het helemaal geweldig wat zij deden in Oeteldonk. En je had ook al de viltjes en zo. Dus dat vond ik eigenlijk best wel leuk om ook te doen. Nou, het idee neergelegd bij Clemens. En hij was vrijwel direct ook wel voor. Maar ja, en toen? Nou, toen gebeurde er vervolgens een half jaar niks. Toen hebben we... Ik heb in die tijd al bij alle platenmaatschappijen in Hilversum gelopen met het idee... ik zie het allemaal nog voor me, ik kan me nog allemaal herinneren. Niemand zag het zitten. Dus ja, het zou bijna een flop zijn. Maar uiteindelijk, na lang zoeken, kijken en zeuren, kwam Jan Vis. Die kwam veel bij ons, die kwam veel in de winkel. Ja. Want Albert West was toen hot item. LP's uit, die deed al in-stores. En Jan Vis was ook weer eens een keer in de winkel. En daar werd het idee neergelegd. Ja. Toen zei Willem, ik heb een idee. Toen zei Jan Vis, kom maar naar kantoor eens praten. Ja. Dat zie ik wel zitten. Heb jij nog eieren in de koelkast? Heb jij nog mayo en respect? Heb jij nog eieren in de koelkast? Want na zo'n avond heb ik trek. Hard gekookt of zacht gekookt, of liever vers gebakken. Het maakt mij niet uit, het doet mij geen bal, als ik naar de kan zakken. Heb jij nog eieren in de koelkast? Heb jij nog mayo?
al visten wij het liefste ledematen. Bij wij de handel zien, er heeft toch niemand in de gaten. En iedere ochtend na het vis, dan gaan we snel naar huis. En vatten dan een eitje en een pilsje bij de buis. En jij nog aaien in de koelkast. En jij nog mayo en respect. En jij nog aaien in de koelkast. Want na zo'n avond heb ik trek. Met hard gekookt of zacht gekookt. Of liever vers gebakken. Het maakt mij niet uit, het doet mij geen bal. Als ik maar de kan zakken. En jij nog aaien in de koelkast. En jij nog mayo en respect. En jij nog aaien in de koelkast. Want na zo'n avond heb ik trek. Nee, al dat vis te drinken, vulde jij dan zullen denken. Er loopt nog steeds weer naar de bar om nieuwe in te schenken. Nee, al dat dansen en dat bier wordt toch een beetje flauw. Ook nog op de Polonaise deur, dan vraag ik aan mevrouw. En jij nog aaien in de koelkast. En jij nog mayo en respect. En jij nog aaien in de koelkast. Want na zo'n avond heb ik trek. Bij hard gekookt of zacht gekookt. Of liever vers gebakken. Het maakt mij niet uit, het doet mij geen bal. Als ik maar de kan zakken. En jij nog aaien in de koelkast. En jij nog mayo en respect. En jij nog aaien in de koelkast. Want na zo'n avond heb ik trek. En jij nog aaien. Ja, we hebben aaien. En jij nog aaien. Ja, we hebben aaien. En jij nog aaien. Ik kom eraan. We hebben een tekst laten maken en de muziek is aangepast. De tekst is gemaakt door Fred van Dam en Ad Kramer. Dus die tekst werd gemaakt en er moest een plan komen om het te financieren. En het letterlijke plan was... FC Den Bosch had geld nodig om een camera te kopen om de voetbalwedstrijden op te kunnen nemen. En er moesten 1000 plaatjes gemaakt worden als een loonpersing om te verkopen in Den Bosch. Dus wat deden we? We haalden er een kastelein bij die populair was in Den Bosch, Hans Hessels. We haalden de FC Den Bosch bij, een voetbalclub met achterban. We haalden de Kikvorsen erbij, de grootste en nog steeds... Carnavalsvereniging. Ja, van Varen, carnavalsvereniging. En wij als 2 platenverkopers. Nou, dat was het. En Jan Vis ging het financieren en opnemen. En Albert West werd de producer. En wij togen naar de GTB-studio's in Den Haag. Waar ook de Golden Earring zijn nummers opnam. En wij de studio in. Dus ja, wij ook? Met 2 bussen. Dan ging heel de bubs. En daar werd het liedje Met opgenomen. 2 bussen. 2 bussen vol, want ook de Kikvorsen. FC Den Bosch moest mee. Iedereen moest mee. Nou, toen hebben we die 1000 platen laten maken. Singeltjes. En de release was, wanneer was de release? 12 december? 10 december 1974 10 december was de release. 1974. Nou, en toen kwam er op een of andere manier kwamen er platen in Hilversum terecht. En voordat wij het überhaupt wisten, kwam de plaat in de tipperaden binnen en moesten we radio gaan doen en televisie. Zak is lekker door, zak is lekker door, dat is toch zo fijn. Zak is lekker door, zak is lekker door, dat is goed voor je lijn. Zak is lekker door, zak is lekker door, het doet heus geen pijn. Wie af en toe eens doorzakt, wordt nooit een chagrijnij. De trucclub ouwe taai en laat je trainen, tot je groen en geel voor je ogen ziet. De dikke buiken en de stijve benen,
Willem wilde altijd al in Hilversum gaan werken. Die wilde bij een platenmaatschappij terechtkomen. Dat ik bij de radio eigenlijk terechtkomen. Dat was zijn doel. Willem was en is radiomaniak, zeg maar. En hij is gaan solliciteren. Hij is terechtgekomen bij een platenmaatschappij als plugger. En hij kon naar de radio toe. En ik ben in de platenwinkel blijven hangen, zeg maar. Ik ben dat ding gaan doen. Uiteindelijk mijn eigen zaak gecreëerd in de jaren 80. Maar dat was wel mijn ding. Ik vond het heel prettig om met de consument te socializen, met mensen om te gaan. Plaatjes verkopen. Ik ging toen al in die tijd iedere 3-4 weken naar België. Daar kocht ik bij groothandels in België kocht ik muziek die in Nederland niet verkrijgbaar was. Commerciële plaatjes, die hits werden al. Om de markt voor te blijven. Zodoende kreeg ik ook alle DJ's en kroegen in Den Bosch. Die kwamen bij mij de plaatjes kopen. Want ik liep vooruit. Maar dat vond ik ook wel leuk om te doen natuurlijk. En zo, achteraf zeg ik, ja, zo ga je die markt veel beter. Je wordt je veel commerciëler ook. Je krijgt commerciële oren. En jij werd uiteindelijk A&R-manager. Moet je nou maar eens even uitleggen wat dat is. A&R-manager, dat klinkt zo mooi bij Fonogram. Ja, maar er is nog één tussenstapje geweest. Ik moest in dienst. Direct na Zakkers Lekker Door moest ik in dienst. Nog 18 maanden. Daar heb ik even weer de passie koken geleerd. Ik werkte bij Franse Kok, dus logisch dat ik kok werd. Nee, ik werd dus kok, chauffeur-kok. In dienst? In dienst. En toen ik uit dienst kwam, moest ik terug naar de dan moesten ze me terug aannemen, maar daar was ik helemaal niet blij mee. Want ik kwam niet meer terecht in dat mooie Oeteldonk. Dus ik was er snel klaar mee. En dus ben ik gaan solliciteren en ben ik eerst nog even 1,5 jaar vertegenwoordiger geweest bij een platenmaatschappij in Haarlem. En kort daarna, ik was steeds aan het zoeken, want ik wist precies wat ik wilde, werd ik in de zomer van 1978 aangenomen als assistent A&R, artiest en repertoire. Dus ik moest Nederlandstalige... Ik deed vooral Nederlandstalig. Dat was eigenlijk nieuw. Daar hadden ze niemand voor bij Fonogram, wat nu tegenwoordig Universal heet. Dus ik werd aangenomen als A&R-manager, assistant en als radiopromotor. En ja, dat vond ik geweldig. En mijn eerste hitje is geweest een singeltje van Sandy. Ik ben verliefd op John Travolta. Want dat was de taak van een A&R-manager, nieuw talent zoeken, toch? Nou ja, talent zoeken. Maar dit was een liedje wat ik met Tommy Peters heb gedaan. Dat was ook mijn eerste gouden plaat. Ik ben verliefd op John Travolta. En het typische was, ik vergeet het nooit meer, Clemens was ook vaak in Hilversum, maar dan draaide ik zo'n plaatje en dan gooiden ze alle deuren dicht van Wimke, houd toch op met die platen. Maar goed, ik ben in 1978 begonnen in Hilversum bij Fonogram als radioplugger. Dat heb ik eigenlijk gewoon volgens mij volgehouden tot zo'n beetje vandaag de dag. De linkerzijde. En dat spektakel gaat over enkele momenten aan van die. Het is moeilijk bescheiden te blijven, wanneer je zo goed bent als ik. Zo stoer, zo charmant en zo aardig, dat zie je in één ogenblik. Ik denk als ik kijk in de spiegel, daar staat een geweldige vent. Het is moeilijk bescheiden te blijven, voor een kerel met zoveel talent. Met
De deurzakkers die hebben dan al naam, hè, met Zakkers Lekker Door. En dan wordt er aan de deur geklopt door Tony Eijk. Nou, het is zo dat wij na Zakkers Lekker Door natuurlijk, en logisch, een nieuw nummer moesten hebben. Er komt gewoon een opvolger. En dat valt dan niet mee natuurlijk, want dan ga je liedjes zoeken. Er moeten liedjes gemaakt worden, omdat je een hit gehad hebt. Ja, een succes als Zakkers Lekker Door kun je bijna niet meer evenaren. Dat is natuurlijk, en of je nu... Dat dachten jullie? Dat dachten wij ook. En dat is ook heel lastig. En of je nu Elton John of Paul McCartney of de Deurzakkers heet, je moet iedere keer weer met een beter nummer komen. Dat valt niet mee. Maar dat heeft ook jaren geduurd. We hebben toen ook slechte liedjes, flops gehad. Totdat er Willem was naar de voorpremière van een film geweest van André van Duin, De Boezemvriend. Hun waren uitgenodigd en die ging naar de film kijken. En daar zat een liedje in, Waar is de steek van de keizer? Geschreven door Tony Eijk en Dimitri Frenkel-Frank. En Willem die komt Tony Eijk tegen in de wandelgangen bij Fonogram, de platenmaatschappij. En die zegt tegen Willem, ik moet jou eens even hebben. Want, en Willem zei, ja, je hebt er een mooi liedje daarin zitten. Ja, dit is van mij, heb ik geschreven. Maar André van Duin zong het in de film. Maar die wilde dat niet uitbrengen. Want het was geen liedje van hemzelf. Dus André van Duin zag de kassa niet rinkelen natuurlijk. Die denkt, hé, ik ga dit niet uitbrengen, ik heb een ander liedje. Dus Tony Eijk zegt tegen Willem, dat mogen jullie voor de deurzakkers hebben, wat vind je daarvan? En ik weet nog heel goed, Willem, de telefoon gaat bij mij. Willem zegt tegen mij, Clemens, ga even zitten, want we hebben een nieuwe hit. En toen zei jij? Ik heb een fantastisch liedje. Ik heb onze toenmalige producer Ad Kramer al gebeld. Wij gaan de studio in, morgen. Dat liedje moet het weekend gemaakt worden, er moet maandag de radio op. En dat was, Waar is de steek van de keizer? Een avondje stappen, een biertje gaan happen, dat heeft een mens nodig, een beetje vertier. Ja, ja. En wordt het wat later, misschien wel een kater, dat maakt ons niet uit, want we hebben plezier. Ja, ja. Dat zit nou eenmaal in ons bloed. Kijk op de klok die het toch niet doet. Wij doen vannacht het licht wel uit. Kom, laat je lekker gaan. In Polonaise weer vooruit. We gaan er tegenaan. Wij doen vannacht het licht wel uit. Shalali, shalalalala. Totdat de eerste vogel fluit. Shalali, shalalalala. We dansen en zingen, we hossen en springen. Het is één grote party en ieder doet mee. Ja, ja. De tijd blijft hier stilstaan, maar wij zullen doorgaan. Het is altijd gezellig in ons strandcafé. Ja, ja. Nee, het is nog niet voorbij, dus doe er nog maar één van mij. Wij doen vannacht het licht wel uit, kom laat je lekker gaan. In Polonaise weer vooruit, we gaan er tegenaan. Wij doen vannacht het licht wel uit, shalali, shalalalala. Totdat de eerste vogel fluit, shalali, shalalalala. Wij doen vannacht het licht wel uit, kom laat je lekker gaan. In Polonaise weer vooruit, we gaan er tegenaan. Wij doen vannacht het licht wel uit, shalali, shalalalala. Totdat de eerste vogel fluit, shalali, shalalalala. Ook dat liedje komt in de tipparade terecht. Ja, 1983? ja. 81? 83. 83. En die komt ook in de top, de mega top 50 terecht. Dus, en we komen in top op.
Ja, en Het grappige was ook dat hij op die maandag, dat zijn de tijden gebleven, op die maandag na de release, dus direct nadat we de studio opgenomen hebben, ging Jan Steeman, de toenmalige programmabepaler van de AVRO op maandag, die draaide hem 5 keer. Dus toen kwamen we op de radio en we kwamen het was in de zo, top. de telefoon die werd op de maandag en toen had je natuurlijk veel minder radio. Op de maandag werd die plaat 5 keer gedraaid bij de AVRO en heel Nederland had op die maandag de AVRO-radio op staan. Hollands, hoe heet het programma? Hollands Glorie, van Krijn Torringa zaten we in, et cetera. Dinsdags ontplofte de telefoon bij de platenmaatschappij, want ze wilden allemaal het liedje hebben. Ja, en toevallig hadden wij dus die hit in de zak. En wat gebeurde? Het werd zo populair, en dat voelde men ook al aankomen, dat André van Duin alsnog het nummer opgenomen heeft als B-kant, de 2A-kant, bij zijn platenmaatschappij, vanwege het succes wat wij eigenlijk met het liedje kregen. En wat dachten jullie toen? Ja, heel mooi dachten wij, want wij hadden tv. En toen had je het populaire tv-programma bij de Tros op volle toeren. Ik weet het goed, die opname was in Den Bosch in de Maaspoort. Daar zaten 10.000 mensen in de Maaspoort. Het was een geweldige carnavalsuitzending. Ja, toen wij opkwamen met het liedje ontplofte de zaak. Het ontplofte helemaal. Heel de tent ging uit zijn dak. Het succes van het liedje was daar. Houdoe, dat zeggen we bij ons in Brabant. Geen doei en geen dag, gewoon met de lach. Ja, dat doen we hier in Brabant. Houdoe, wij houden van Brabantse nachten. Het liefst altijd feest, nooit mooi geweest, maar een Brabants kwartiertje nog wachten. Als er iets te vieren valt, dan staan we in de rij. En als het woord gezellig klinkt, dan hoor je dat zijn wij. Je zorgen aan de kant, een glaasje in de hand. Je hoeft het ons niet meer te leren. Wat heet gezelligheid, het is de hoogste tijd. We gaan het nog een keer proberen. Houdoe, dat zeggen we bij ons in Brabant. Geen doei en geen dag, gewoon met de lach. Ja, dat doen we hier in Brabant. Houdoe, wij houden van Brabantse nachten. Het liefst altijd feest, nooit mooi geweest, maar een Brabants kwartiertje nog wachten. La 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 la, het leven is mooi, je zou het moeten weten. Dus begin elke dag als het kan met een lach. Dat mag je niet vergeten. Houdoe, dat zeggen we bij ons in Brabant. Geen doei en geen dag, gewoon met een lach. Ja, dat doen we hier in Brabant. Houdoe, wij houden van Brabantse nachten. Het liefst altijd feest, nooit mooi geweest, maar een Brabants kwartiertje nog wachten. Liefst altijd feest, nooit mooi geweest, maar een Brabants kwartiertje nog wachten. De Steek van de Keizer, daar zat die La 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 Strauss. De B-kant. Dat was de B-kant. Of dat was de B-kant Dat was daarvan. B-kant. Nee, wij hadden- En dat werd een succes in de stadions, hè? Ja, tot op de dag van vandaag. Hoe En het leuke gaat was- dat ook weer? La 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 la. Ik vind het genoeg, hoor. Ja. Oh, jammer. Ik vind het wel genoeg. Nou, het leuke van het liedje is dat wij hadden geen B-kant. Het liedje Waar is de Steek van de Keizer is bedacht, dat moest snel opgenomen worden. En er was geen B-kant. Ja, en toen ontstond in de studio het idee om maar La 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 van Strauss te gaan zingen.
Dus onze toenmalige producer Ad Kramer heeft arrangementen gemaakt van enkele verschillende nummers van Strauss. En die werden achter elkaar geplakt. En daar was het fantastische succes van La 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 van Strauss. Tot op de dag van vandaag. We gaan een feestje bouwen, dat doen we hier wel meer. We zijn niet meer te houden, daar gaat hij nog een keer. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. We gaan er tegenaan. Er komt geen einde aan. We gaan het met z'n allen maken. Laat de muren dan maar kraken. We gaan er tegenaan. Dit zal pas overgaan. Als we rond een uur of 3 met de tocht op onze knieën weer naar moeders appel gaan. Waar is de steek van de keizer? Waar is de steek, waar is de steek van de keizer? Waar is de steek? Hij zoekt hem al een hele tijd. Hij is hem nu al dagen kwijt. Waar is de steek van de keizer? Waar is de steek, waar is de steek van de keizer? Waar is de steek? Hij zoekt hem al een hele tijd. Waar is de steek van de keizer? Hij is hem kwijt. Moeder, het is weer mis, omdat het hier gezellig is. Moeder, het is weer mis, ik weet niet eens hoe laat het is. Ik pak nog maar een pilsje, want daar ben ik wel aan toe. Waarom zou ik naar bed toe gaan, ik ben nog lang niet moe. Moeder, als jij eens wist, wat jij thuis op de bank allemaal mist. Zak is lekker door, zak is lekker door, dat is toch zo fijn. Zak is lekker door, zak is lekker door, dat is goed voor je lijn. Zak is lekker door, zak is lekker door, het doet heus geen pijn. Wie af en toe eens doorzak, wordt nooit een chakkerij. Dan krijgen we gaan er tegenaan. Dat was een zwakke opvolger van Waar is de steek van de keizer. Maar goed, Maar daar hadden we een leuke gimmick bij bedacht. die gimmick met Lee Towers Show. We gaan er tegenaan. Dit was hij, hè? Maar was Lee dat ook Towers, echt- de beweging van Lee Towers. Maar was dat ook bewust gekozen van Lee Towers? Nou, ik moet zeggen, dat liedje was zo. En plotseling kwam op een of andere manier, ik weet wel hoe, kwam dat idee. En dat hebben we Op tv deden we dat. Nee, En wij- nee, Lee Towers deed dat. Ja, en dat zijn we ook gaan doen. En toen hebben we dat overgenomen. Toen hebben we ook foto's gemaakt met Lee. En dat was een heel leuk stuk PR. Het liedje werd ook veel gedraaid op de radio. Maar het heeft ook wel in de hitparade gestaan. Maar het was niet echt een... het was geen juweeltje. Staat dan de Limburg aan de zee. Alle Noorderlingen praten met de zachte G. Als een landje op zijn kop staat als een paar keer in het jaar. En schudden wij de landkaart even lekker door elkaar. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la
genieten van de zee en frisse lucht en de zeemeeuwen geluiden. Maar toen niet echt ging liggen voor zijn rust, was het niet meer veilig aan de kust. Oh, als ons landje op zijn kop staat, dan ligt Limburg aan de zee. Alle Noorderlingen praten met de zachte G. Als ons landje op zijn kop staat, als een paar keer in het jaar, en schudden wij de landkaart even lekker door elkaar. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Oh, altijd in de winter is ons landje in de band, dat het dit jaar maar gebeuren mocht. En op de lange ijzers door een stukje Nederland, en we noemen het Elfstedentocht. Maar niemand weet meer waar de finish ligt. Was het Heerenveen of toch Maastricht? Oh, als ons landje op zijn kop staat, dan ligt Limburg aan de zee. Alle Noorderlingen praten met de zachte G. Als ons landje op zijn kop staat, als een paar keer in het jaar, en schudden wij de landkaart even lekker door elkaar. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Uiteindelijk, de deurzakkers, ik bedoel, ja, wat het is Nederlands. Dan word je in een hokje gestopt, in een vakje. Nogal. En die worden 1 keer per jaar worden ze daaruit gehaald, tijdens het carnaval. Ja. Dus jullie zijn echt carnavalesk artiesten, die feitelijk, volgens de Nederlandse bevolking, alleen met carnaval Ja, maar wij hebben al snel bedacht dat van dat stempeltje wilden wij af. Wij wilden gewoon een feestact zijn. Die gewoon van 1 januari tot 31 december operationeel kon zijn, zeg maar. Maar toch maken jullie alleen feitelijk Ja, zeker in deze periode, ja. alleen maar rond de carnaval platen. Tot een bepaalde periode wel. We kwamen 1 keer per jaar met een plaatje, zo simpel is het. Als ik jullie in herinnering roep, het feest kan beginnen, waar denk je dan meteen aan? Het feest kan beginnen was de ommekeer van de deurzakkers. Dat was magic wat daar gebeurde. Wij hebben vanaf het feest kan beginnen ook zelf alles min of meer hebben we de regie in eigen hand genomen. Clemens had zijn platenzaak, ik zat in Hilversum al een jaar of tegen en we wisten natuurlijk langzaam maar zeker door schade en schande zijn we wijs geworden en wisten hoe het werkte. We kenden de markt. En de vrouw van Clemens destijds, die heeft dat liedje geschreven en bedacht. En dat is omgezet, enzovoort, enzovoort. En opeens was de ommekeer van de deurzakkers in 1985, was het feest kan beginnen. En dat was natuurlijk de lijfspreuk van ons, die zorgde voor een ommekeer. En dan meteen, omdat we toch ook de realiteit was dat het plaatje maar 3 weken in de top 40 heeft gestaan. Maar als je het hebt over de deurzakkers, dan is het natuurlijk het feest kan beginnen. Iedereen praat over het feest kan beginnen, wat aan ons gekoppeld is. Terwijl de plaat in de hitparade niet zo'n succes is geweest. Dat is wel grappig. Waar denken jullie aan als ik een titel noem zoals Doe ze thuis de hartelijke groeten? Ik kan me nog wel herinneren waar dat ontstaan is. Roelike, de vrouw destijds van Clemens, die schreef die teksten. En die had dan heel veel tekst klaar, maar nooit de juiste kreet. En toen waren we op een feestje bij onze oude chauffeur. En die was jarig of zo. En toen had ze weer een kreet. Maar ik heb het heel sterk. En hij ook, maar iets minder en anders. Bij mij moet het zo zijn. Ik moet meteen voelen, dit is hij. Dus we liepen daar in die keuken weer met een hartstikke leuke tekst. Maar met 12 verschillende titels die het niet waren. En toen zei ik, en wat zeggen die mensen dan?
En toen zei ze, doe ze thuis de hartelijke groeten. En dat was hij. Want het gaat om de kreet uiteindelijk. Die kreet is heel belangrijk, is essentieel voor het liedje. De tekst natuurlijk ook, het verhaaltje moet kloppen, dat moet herkenbaar zijn bij de mensen. Maar die kreet moet meteen binnenkomen. We gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Laat we gaan nog niet naar huis, want ons moeder is niet thuis. We gaan met de fanfare heel vaak een dag op reis. We doen dan elk concours mee, maar winnen nooit een prijs. Maar ach, dat is maar bijzaak, want waar het ons om gaat, is dat we kunnen feesten, het liefst tot 's avonds laat. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen, we gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen, laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Want we gaan nog niet naar huis, want ons moeder is niet thuis. Na afloop van zo'n reisje wil niemand meer naar huis. Loopt iedereen te zingen, ons moeder is niet thuis. We lopen dan in optocht, snel naar ons stamcafé. We dansen, hossen, springen en iedereen zingt mee. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Want we gaan nog niet naar huis, want ons moeder is niet thuis. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan er tegenaan. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Laat nou de klok maar slaan. We bouwen met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. We gaan tot in de kleine uurtjes door. We gaan tot in de kleine uurtjes door. Zijn jullie het ook wel eens behoorlijk goed oneens? Ja, zeker, natuurlijk. Ja, maar niet, Natuurlijk, niet wij in de zijn- zin van dat we daar... Nee, het is gewoon plus en min. zou ik Het maar geluk zeggen. is dat wij plus en min zijn. En dat heft elkaar altijd op. En belangrijk is respect voor elkaar blijven houden. Maar woordenwisselingen hebben we natuurlijk wel. En er zijn wel eens wat heftige woorden geweest. Maar ja, je bent op een gegeven moment je bent volwassen mensen. En je moet dat gewoon weer even bepraten en klaar is het weer. En dan heb je het er nooit meer over. Wat onbelangrijk eigenlijk. We schrijven het jaar 1990. Deurzakkers denken, weet je waar, we gaan er nou eens een tropisch jasje aan geven. Ja. Maar dat is, ja, dat klopt. Maar ik ga nog even terug naar de kreten dan. Geef ons sleutel maar, was gewoon de kastelein die zegt, jongens, het is 3 uur, ik wil naar bed. Ja, bedacht Roel, geef ons een sleutel maar. Wij blijven En dan ging die kastelein die ging naar bed en wij gingen nog lekker door in de kroeg. Maar het verhaal 1990, het is hier binnen beter dan buiten, dat begint eigenlijk in 1989. Ik was in de tussentijd al 5 jaar voor mezelf bezig. En ik werkte als E&A-man onder andere voor Arcade. En daar had ik een plaatje getekend, zoals het heet. Amor de mis amores. Zo'n Spaans ding. Amor de mis amores. Tadadida, tadadada. Een zomerrit. Een zomerrit. En Willem belt mij op. De mussen vielen van het dak. Het was warm. En die belt mij op. Hij zegt, we gaan een tv-special maken.
Ja. Ik heb het voor elkaar. Dus ik kreeg... Tropische party. Ja. Ik wist niet wat ik hoorde, want hij had het weer bedacht hoor in Hilversum. Maar ik ging met de fiets ik woon in Waalwijk in Zandonk en ik ging naar mijn schoonmoeder in Baardwijk en dat was 5 kilometer fietsen. En ik hoorde onderweg 5 keer die Amor de Misemoris met de reuk van barbecue. En toen dacht ik, dat moeten wij gaan doen. En ik schreef op papier op wat ik wilde. Tropical party met carnaval in de winter. En dat heb ik letterlijk een week... Ik heb hem gebeld, want dat doen we elke week, elke dag nog 5 keer. Ik zeg, Clemens, ik heb een idee, tropical party. Ik heb het draaiboek nog liggen, ik weet niet meer waar, maar ik heb het nog steeds liggen. Daar ga ik uitwerken. En ik had natuurlijk als plugger goede connecties binnen Veronica. En Rob Oud had gezegd, als je een keer wat hebt... Rob Oud, toen de toenmalige programmadirecteur, baas... Als je een keer wat hebt, dan kom maar langs. En ik ging 2 weken later met dat draaiboek en met het complete ingevulde draaiboek met toeters en bellen er naartoe. Ik zeg, nou, dit heb ik. En het leuke van Willem is dan, die gelooft daar zo ijzersterk in. Daar krijg je een spel tussen. Wij gaan een tv-special bij Veronica maken. Ik zeg, het zal wel. En jij denkt het. En? Prime time. We kregen dus in de zomer van augustus 1989 de toezegging voor een special in januari 1990. Met een herhaling op de zaterdagavond. Nou, dat moest allemaal gemaakt worden en ingevuld worden. Maar we hadden nog geen liedje. En nee, we hadden nog geen liedje, maar we wisten natuurlijk wel hoe en wat. Nou, Stapje naar voren is toen ontstaan, Tropical Party is ontstaan. Margarita hebben we opgenomen. En de opdracht voor Roel was van, ja, maar die was er nog niet, hè. De opdracht was van, ja, het moet tropisch zijn. En ook het ritme moest tropisch zijn. En ik vergeet het, als ik het nu weer zeg, zal Clemens het ongetwijfeld ook nog weten. We kwamen bij een Hollands glorie-uitzending van Krijn Torga ergens in een cafeetje. In november of december. Het had gevroren, het had gesneeuwd. En dus het was koud en we komen naar binnen en toen zegt Roel, het is hier binnen beter dan buiten. Ik zeg, ja, dat is het. Nee, dat was in onze stamcafé in Waalwijk. Nee, was op locatie. Zie je, we gaan weer bijna ruzie maken daarover. Volgens mij was het in Waalwijk, in onze stamcafé. Het was bij een uitzending van Krijn Torga. Ik geloof er niks van. Maar goed, en toen hebben we dat toegepast en gedaan. Het is hier binnen beter dan buiten. We dansen door totdat ze gaan sluiten. Er gaat toch niks boven het feestje. Kom op, dan gaat hij nog een keer. Het is hier binnen beter dan buiten. We dansen door totdat ze gaan sluiten. Voor ons geen huisje komt een feestje. Dat zien we morgen dan wel weer. Weekend, gezellig voor de buis. Wat toffels aan de koffie, maar gewoon een avond thuis. En om 1:10 een straatje om nog met z'n twee. Toen hoorden we ze zingen in het café. Het is hier binnen beter dan buiten. We dansen door totdat ze gaan sluiten. Er gaat toch niks boven een feestje. Kom op, dan gaat hij nog een keer. We dansen door totdat ze gaan sluiten. Voor ons geen huisje komt een feestje. Dat zien we morgen dan wel weer. Dus met andere woorden, als jullie onderweg zijn, dat is altijd ogen en oren goed Altijd. tekort, want daar komt de kreet uit. In de kroeg ontstaan ook de ideeën, serieus. Daar kom je dingen tegen. En zo was het ook weer met Doe een stapje naar voren. Is uiteindelijk een fantastisch succes geworden. Maar wij hadden een commercieel feest in Kaatsheuvel georganiseerd. In het toenmalige beroemde Chalet Fontaine. En daar zat een band ook uit Tilburg die we kenden, MIDI. Een Antilliaanse band. En die hadden een liedje, dat heette Dos Passos. Het was zo, de heren Spaan en Vermegen hadden in die tijd al op dat liedje Dos Passos een single gemaakt. Het was een Antilliaans nummer. En die hadden gewoon exact een cover daarvan gemaakt. Het was niet zo'n commerciële insteek hadden ze van gemaakt. En ja, wij zagen dat daar gebeuren, dat liedje ook weer op die avond. Dus zei Willem ook weer, dat moeten wij uit gaan brengen. Dat moeten wij opnieuw gaan doen. Want dat Doe een stapje was zo'n commercieel succes op die avond. Ja, iedereen ging uit zijn plaat van dat liedje, van die band. En daar hebben wij uiteindelijk
zijn wij dat om gaan bouwen. En wij zijn daar het liedje van gaan maken. Dat het op de dag van vandaag nog steeds, en nu ook nog tijdens onze optredens, een van de grootste succesnummers is. Het Doe een stapje naar voren, zoals iedereen het kent. Hallo best! Gezellig jongens, het wordt een feestje! Zijn we er klaar voor? Hey! En een beetje meezingen bewegen, daar gaat hij, hè? Hey, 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 hey! Hij was een weltegewicht met een gehavend gezicht, die kilo's lichter moest worden. De trainer zei luister goed, ik doe iets voor hoe het moet en alles komt weer in orde. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ook die handjes allebei. Handjes in de zij. Lekker stappen is gezond. Handjes naar de grond. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. De grote dag die brak aan, had in de kranten gestaan. De mensen stonden te dringen. Opeens lag hij buitenspel, want wat kreeg hij een lel en iedereen stond te zingen. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ook die handjes allebei. Handjes in de zij. Lekker stappen is gezond. Handjes naar de grond. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. Doe een stapje naar voren en een stapje terug. En doe een stapje naar voren. Applaus voor jullie zelf, dankjewel! Dankjewel! Jij hebt eigenlijk aan de vooravond gestaan, zelfs in de avond, van Guus Meeuwis. Ja, ik ben in 84 voor mezelf begonnen. En ja, ik verdien mijn geld en ik heb de gave gekregen, denk ik, met mijn oren. Daar heb ik gewoon altijd, ben ik daarmee bezig geweest. En dan komen er dingen op je pad. En er zijn natuurlijk flops geweest en er zijn dingen geweest die succesvol waren. Er zijn ook dingen die heel succesvol waren. En een van de dingen, ik ga het allemaal niet opnoemen. Ja, maar je zegt zojuist, je bent voor jezelf begonnen, maar voor de kijkers thuis als wat? Talent scouting en E&R. Dus liedjes zoeken, vooral liedjes zoeken en zelf opnemen. Dus ik kom iemand tegen die liedjes schrijft, waarbij ik een signaal krijg van dit is iets. Nou, dan ben ik ook niet te beroerd om te investeren. Dus ik heb heel veel liedjes opgenomen in mijn leven en successen en flops en noem maar op. En toen kwam je Guus tegen? Ja, nou, ik kwam het liedje tegen, Het is de Nacht. Dat lag onder het stof op een bureau. Het was al 2 jaar oud. Dat heb ik opgenomen. En het grappige is, ik had het al eerder gehoord als Willem. Maar ja, ik was daar nooit mee bezig met nieuwe liedjes zoeken. Dus ik vond het prima. Ik heb het opgepikt en opgenomen zoals eigenlijk... Ik heb Guus gebeld. Ik ben achter Guus aangegaan, zo moet ik het zeggen, via de studentendispuut. En ik zeg, nou, ik wil dat liedje voor jou opnemen. En laten we afspreken. En laten we gaan overleggen hoe we dat zien. Nou, we hadden allebei een briefje gemaakt hoe we dat wilden. We hebben het liedje opgenomen. Mijn studio met Ad Kramer erbij. En dat liedje heb ik uitgebracht op een label waar ik er belang in had. Eigenlijk mijn eigen label. Ik was zelf plugger, ik deed zelf de radio en televisie, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Dus ik bewandelde gewoon mijn pad.
Overigens voor de kijkers ook wel heel andere tijden. Ik heb het nu over 1995. Ja, en het liedje slaat aan en ik ben op vakantie in Lauwersoog. En de eerste week krijg ik telefoon, hij is paradeplaat van Daniel Dekker. En de tweede week krijg ik telefoon van de Stichting Top 40, hij is alarmschijf. En 4 weken later stond hij nummer 1. En 9 weken later stond hij nog een keer nummer 1. Nou ja, dat gebeurt dan. En toen heb ik eigenlijk heel simpel gezegd, als een haas in moeten grijpen. En toen ben ik allerlei dingen gaan doen. Ik was troubleshooter, ik was manager, ik was platenbaas. Dat heb ik een jaar of 7, 8 volgehouden. Toen ik op vastenavond huiswaarts ging. Ik zag een kroeg waarvan het licht door de gordijnen scheen. Het was al laat, ik had het koud, ik was alleen. Er zat een man in een zwarte pak en een grote steek. Werd ik begroet met glas en lach. Links, de avond is nog lang en morgen zo ver. Laten we klinken op de kruin en je staat. Want van beide heb je nooit te veel. Genoeg gehad, ja, ja, ja. Dat is als het bloed van het zuiden stroomt naar mijn hart. En bij elke slok proef ik de ziel van de sfeer. En van beide heb je nooit te veel. En wil je meer. En ze vertelde me 100 uit over de zonneschijn. Over de warmte en de vriendschap, daar is geen chagrijn. Want deze streek past als een jas, ja dit is thuis. En ze verzekerde me beslist, mochten we ooit eens gaan. Dan zal er altijd wel een kruik daar in de koelkast staan. Met elke slok ga ik weer eventjes naar huis. Links, de avond is nog lang en morgen zo ver. Laten we klinken op de kruin en je staat. Want van beide heb je nooit te veel. Genoeg gehad, ja, ja, ja. Links, dat is als het bloed van het zuiden stroomt naar mijn hart. En bij elke slok proef ik de ziel van de sfeer. En van beide heb je nooit te veel. En wil je meer. Links, de avond is nog lang en morgen zo ver. Laten we klinken op de kruin en je staat. Want van beide heb je nooit te veel. Genoeg gehad, ja, ja, ja. Links, dat is als het bloed van het zuiden stroomt naar mijn hart. En bij elke slok proef ik de ziel van de sfeer. En van beide heb je nooit te veel. En wil je meer. Intussen 40 jaar deurzakkers. Hoe lang gaan jullie dit nog volhouden? Nou, wij zeggen allebei zolang het leuk blijft. Zolang we dit leuk blijven vinden, want ja, als je in de auto moet of naar België, waar we dan regelmatig optreden, of naar het noorden van het land, wat tegenwoordig iets minder gebeurt. Maar als je naar Groningen moet rijden en je vindt het niet meer leuk, dan is het toch een taaie wedstrijd, denk ik. Want hoe oud ben jij nu, Willem? Ik ben 61. En Ik ben Clemens? 4 jaar ouder. 65. Dat heet 65.
Dat is AOW, hè? Maar dat is geen belemmering, niks. Want zolang je iets leuk blijft vinden, kun je het heel lang volhouden. Is het zo dat Nederland, als je gewoon naar algemeen televisie kijkt, heren, respectabele leeftijd, dat allemaal heel snel, hebben wij de mond ervan vol, te oud? Ja, dat zegt, ja natuurlijk. Je wordt in Nederland sowieso snel in een hokje gestopt. En ze schrijven je heel snel af. Er is, vind ik in Nederland, en dat ervaren we allemaal denk ik wel, erg weinig respect voor mensen die überhaupt wat ze ook doen, heel hun leven hard gewerkt hebben, zichzelf hebben geprofileerd, de nek uitgestoken hebben. Ja, je wordt van de ene op de andere dag in Nederland heel gemakkelijk afgeschreven. Weinig respect. Dus waar zou je dat aan leren? Ja, ik denk dat de mentaliteit van ons ligt, van het volk. Als we terugkijken, goed, ik heb het nog niet specifiek over de deurzakkers, maar jij bent in Nederland veel minder artiest dan bijvoorbeeld in België en in Duitsland en in Oostenrijk. Dus, en dat heeft ook te maken met de periode waar we nu in leven. Alles gaat nuchterheid, denk ik. Ja, maar het gaat allemaal Calvinistische opvoeding het gaat allemaal, maar het gaat veel te snel en ze hebben allemaal een oordeel. Dus het is heel moeilijk om 50 jaar artiest te zijn in Nederland. Nou is het ook niet iets waarvan ik zeg, nou dat moet zo. Want ik kijk met heel veel plezier terug naar het deurzakkerstijdperk, maar ook met die andere dingen. Maar als jij een artiest bent, dat wil ik nog wel eens zien over een jaar of 10. Ik kan wel een paar namen noemen die dan 30, 40 jaar bezig zijn wat daarmee aan de hand is. En dan denk ik dat ze op de bank zitten in het wandelpark. Hey, als deurzakkers, gaan jullie dan met de familie, jullie hebben alle twee gezin, gaan jullie ook gezamenlijk als gezin, in dit geval, ondernemen jullie dan wat? Wat wij heel verstandig deden is op vakantie, we gingen naar Spanje, we zijn in Italië diverse keer geweest, altijd naar dezelfde plek, maar een paar straten als het ware van elkaar af. Niet bij elkaar op de lip gaan zitten. Je eigen vrijheid, altijd. Je vrijheid is het allerbelangrijkste in je leven en daar moet niemand aankomen. En je moet dat ook koesteren en zorgen dat je dat blijft behouden. Want anders ga je ergeren en irriteren aan dingen die niet nodig zijn eigenlijk. Maar dat jouw grootste hobby is Ibiza, dat hebben we net gehoord. Ja. En de jouwe? Nou, ik heb een paar hobby's. Mijn grootste hobby is eigenlijk tegenwoordig wandelen. Maar ik heb nog een andere hobby en dat is motorrijden. Doe je vaak? Ja, nou, ik heb nu toevallig door omstandigheden dit jaar nog niet veel gereden. Maar ik heb in het verleden elk jaar een paar tochtjes en noem maar op. Ik rij al meer dan 20 jaar motor. Ik heb ook een motor staan. En alleen als het mooi weer is? Nee. Ik heb regelmatig 1400 kilometer in de zeikende regen gereden. Ik heb ontdekt, al lang geleden, dat de motor, en daar heb ik het echt over 20 jaar geleden. Ik heb ontdekt dat de motor het enige middel is waarbij mijn pan onmiddellijk leeg is en ik me alleen maar concentreren kan op motorrijden. Het is een mooie avond, maar de tijd gaat veel te vlug. En al mijn feestgenoten steken hun armen in de lucht. Maar ik wil nog niet weg, nee ik wil niet naar huis. Er zit niemand te wachten op de bank bij me thuis. Dus ik ga nog niet weg, ik heb zoveel plezier. Het is nergens ter wereld zo gezellig als hier. Nee, ik wil nog niet weg en ik wil niet naar huis. Er zit niemand te wachten op de bank bij me thuis. Dus ik ga nog niet weg, ik blijf veel liever hier. Want hier is het gezellig en hier heb ik plezier. De hele meute staat te springen en te holsen. We roepen allemaal om nog meer bier. De overmompels, wie kan mij verlossen? Want ik zit straks weer met de rotzooi hier. Maar wij zijn niet van plan om te vertrekken. We vinden het geen tijd om weg te gaan. Het kerstgenot smaakt ons nog veel te lekker. Dus oversla het nieuwe fust maar aan. Maar ik wil nog niet weg, nee ik wil niet naar huis. Er zit niemand te wachten op de bank bij me thuis. Dus ik ga nog niet weg, ik heb zoveel plezier. Het is nergens ter wereld zo gezellig als hier. Nee ik wil nog niet weg, en ik wil niet naar huis. Er zit niemand te wachten op de bank bij me thuis. Dus ik ga nog niet weg, ik blijf veel liever hier. Want hier is het gezellig.
eerste stralen vallen door het raam. Dat is geen probleem, we sluiten de